Nou, wees gaan alweer van het welkom. Mijn naam is Eddy van der Noord. Ik ben uitjouwer van de groep wat we hier maar geschreven hebben. De Beeldse bundel van Han Jaap. Ik heb met je paar maken. Mijn Beeldse verhalen, Beeldse stickies, de Beeldse post en mijn gedichten. Nou, dat stellen we straks nog meer hoor. Ik van harte welkom uit naam van Loes en Jacob, de eigenaars van dit mooie pand. Ik moest hun even zeggen, twee dingen. A, wat de meeste mensen in de auto net een vak geparkeerd hebben met heel ondersteunen hen. Was even ook, want misschien een keer gecontroleerd te worden. Ik moest er even kwijt en ik moet nog wat vertellen. Oh ja, mocht je een drankje hebben, koffie, thee of wat ik maar. Dat lopen we net tijdens de optredens, maar dat gebeurt even in de pauze. Want ons verstoort dat. Nou, bestel, hè? Dus bestel even in de pauze en dan kun je in principe. Ja, je mij rustig terug. Ja, dat mag. Ja, dat doe je gewoon nog, dit mij wel. Het bestel, maar dat verstoort wat. Goed, ik welkom u het naam van Han Jaap. En mij ook trouwens. Ja. Welkom u het naam van Han Jaap, dichter, schilder, muzikant. Ik een hartelijk welkom in naam van Hendrik, kunstschilder en ik muzikant. En ik van harte welkom in naam van Gerard de Jong, haatredacteur van de Beeldse Post. En ik schreeuw. Welkom. Ja, welkom bij de Beeldse Lunch. Ja, weekends 16 van januari hebben wij dit programma in Grauw. In het Zielcentrum, een schitterend mooie locatie. Sowieso in Grauw natuurlijk, een hartstikke mooi plek. En wat je daar naar voeten zeggen, dan zuur we met wetter en boven, schitterend. Nou zuur wij hun haren. Ja, maar de titel voor misschien gewoon naar het badje. Maar goed, wij zijn blij dat wij hier worden binnen. En in Grauw weer het een Beeldse brunch. Dus wij komen met dit programma naar Jacob en Loes van de Beeldse brunch. Nou, dat koen, hè, dat moest een Beeldse lunch worden. Want een brunch, dat is breakfast en lunch. Bij elkaar voelen ze wat apart. Nou ben wij in Grauw misschien ik wat apart, maar u zit Pieterfeest. En hoe wordt het heel activiteiten die wij in Grauw hebben? Actief met. Ja, ja toch. Dit is een Beeldse lunch. Maar dan worden apart. Het is nou niet hier 6 links dat ik Han Jaap en Hendrik van het eerste moeder. Dat wie op de plaats van Hendrik. Want wij doen graag dat een boek maken. Keuzeboek, stimstik worden. Nou, dat is nog steeds een van mijn mooiste boeken. Hendrik beweert dat het mijn mooiste boek is. Maar hij vindt het sneu dat hij momenteel met stimstik op plak 12 zit. Maar dat is nog steeds een hele mooie notering. Het is een schitterend mooi boek, ik ben er hartstikke gerust op. En wie is wij? Nog steeds. En met stimstik ben letterlijk de preventie nog. Ditzelfde programma, alleen dan jongens, maar in diner. En de eerste keer dat ik bij hun kwam, toen voelde ze mij wat apart, want die mooi waren, die kwart broek om en een t-shirtje. En ik kan me niks van een kunstboek, maar ik heb helemaal niks met kunst. En al helemaal met mijn gedichten. Nou, dat is op zich net een goede binnenkomen. Maar uiteindelijk is alles goed betaald. En het is een schitterend mooi boek, waar ik echt heel druk op ben. En als je dit hier krijgt ruzie met mijn partner. En wat komt er buis onder morgen? Een echte aliens. Oh ja? Ja. Hij wil in die hoek niet, maar ik weet niet ervoor. Maar er komt een aliens in mijn kamer. Heel speelt hier al. En ik ben zelfs de gedichten van Han Jaap meer als waardering nog. Hier zijn ik een aantal gedichten die best wel heel soms ontroerend en kwetsbaar zijn. Han Jaap, zal ik niet voorlezen? Hetzelfde als vorige keer? Even wel eens. Best wel op. Ja, wel echt voorzitter. Dat klein kopje. Maar rest het woord ervan. Dat moet ik even zien. Nou, in ieder geval. Mooi gedicht. Dat ben ik helemaal aan. Zoals hier ken ik hun waren al, hebben we vaak met elkaar naar Paaswest. En dit zal net de laatste keer wezen. Denk ik. Ja, alles maakt u het goed meer. Maar dat is wel wat. Ja. Programma. Het programma is het Beeldse lunch. We hebben 3 keer een lunchdeel. We beginnen direct met stukje muziek van Han Jaap en Hendrik. Ja, je stiert bij de lunch, maar dat wat fout was, Han Jaap, want we beginnen toch altijd met jongen ja. Nee, want we hebben al materiaal per, dus we hebben geen zang vandaag. Nee. Nou, dat tref je net.
Oh, wol, ja. Dat is muziek. En een verhaal van haar jaar. Dan hebben we het eerste deel van de lunch. Dat zie ik al op de tafel, dat komt best wel lekker. Het tweede deel is een muziek en een sticky van haar jaar. Hier weet al hier, denk ik, wat een sticky is. Ja. Nou, Riekel triepte in de beeldse plas maar een tekening van Hendrik erbij. Nou, dat zit ik onder wat damactie. En Hendrik zal een verhaal vertellen hoe hij tekeningen maakt. En doe ze hetzelfde verhaal hier met Toon Teller. Ja, ja, oké. Nou, dat is in ieder geval een mooi onderdeel van een beetje. Dan mijn boer op schitterend. Ja, dat wordt goed. Dan hebben we het tweede deel van de lunch. En daarna zal hij ben een gedicht voorlezen. Dan zal hij een gedicht voorlezen. En dan komt Gerard, uw gast, naar voren dan. Gerard zal een gedicht voorlezen en een verhaal. Nou, en dit is even wat vervelend, Gerard. Maar vorige keer hier bij Siets Wiersma als gast in Grauw. Siets is een Grauwster, dichter. Hij wordt van Fries Wilmarkief en een prachtig mooi verhaal. En ik heb 4 gedichten voorlezen. En een van die gedichten, het wie 1 januari, dus kijk van de oorlog van Sint-Pieter, dat zomaar weer lekker plakje. Maar je demonstraties, je kent het al je wel, dat Zwarte Piet gebeuren. En ik ga je vertellen, Sint-Pieter heeft een Zwarte Piet, nou, en die is echt zwart. Dit hier ik weer. En dan heeft hij een gedicht opgeschreven. En dat ging heel, hij had het schreeuwen als benjes zijnde. En hij zei in dat gedicht, als jonkje heb ik respect van het zwarte. Dus hij draait dat om van het zwarte is net een typering van racisme. Nee, juist Zwarte Piet stond voor hem symbool als respect krijgen van orenkleuren en orenbeloers, orenkleuren van mensen. En nou, een week later weer de demonstratie en er weer maar 15 demonstranten. Dus ik denk dat het verhaal van Siets wel impact had. En een tweede gedicht van hem ging over de samenwinning in Islamar. Nou, toen weer net bekend hoe het al je uitpakken zo. En hij had een heel mooi gedicht daarover. En een week later zei de FNP van wij bezig een standpunt. En de samenwinning die het trok. Nu horen we Siets die had er 2 gedichten vallen en mij nogal wat impact. Nou, en ja, dat is natuurlijk de twijfel die ik nou wel heb met Gerard. Gisteren dat niet wel omgekeerd had. Ja, dat lacht wel, ik ook. Dat lacht wel. Dus ik hoop dat je net teleurgesteld wordt. Maar nou is het voordeel van het twijfel. Ik ben benieuwd als het is. Ik ken ook wel een gedicht over de herinnering dat die maar omdraait. Nou, dat ken ik. Maar zijn we een goede taal, maar wat inspiratie. Ja, nou, dat, ja. Goed, welkom. Gerard, ik ben best wel blij dat hij er is. Ja? Ja? Ja, nee, zeker. Mooi, goed zo. En nou, Gerard, hij gaat nog een muzikaal verhaal vertellen. Boogie Woogie. Ja? Ja, dat is nu alweer. Wanneer? Boogie Woogie. Nou, dat Gerard. Ja, dat sturen wij te gaan even al. Ja. Oké. Oké, ja, goed. Nou, dit is ongeveer het programma. Je hebt wel wat gebeurt. En dan hebben we het deel van de lunch. En dan stuk ik al. We doen het heel lang. Dit boek met het ronde lijnraad van dit gebeurt. Afscheid en uitzicht. En ik zal het ooit het verhaal zien wat verteld wordt. Waarom afscheid en wat is het uitzicht. Hoe kun je dat in je persoonlijk leven meenemen. Goed, nou ja, de vloer is aan mij. En om Hendrik. Ja, Eddie, bedankt. Ja, we hebben binnen wat uur, maar dan weer het niks. We gaan opruimen om halfweg soep, maar dat was, ik ken niet in 10 minuten of 5 minuten mijn ding doen, dus dat wordt het niet. Dat moet, ik zie ja, ik wil het niet, maar dat moet even, wat ik zie je later. Ja, wees er, zijn die nog? Want de soep, maar dan krijg ik het belangrijkste, dat dat wel als we begin ik af met de soep. Ja, nog deze soep. Ja, mensen, nou allereerst van harte welkom gesteld. Alle jaar dat je hier met zoveel mensen bent, fantastisch. Onze grote wens waarom hier nog eens een keer op te treden, juist hier op Zwarte Hamer op de plak. Nou, eindelijk is dat zover, dat heeft jaren geduurd. Maar we worden beloond, dat met zoveel mensen is natuurlijk bij voorbaat al prachtig. Alleen, nou is het zo, sinds de crack zie je, ik heb er nooit malheur gehad met mijn apparatuur, maar uitgerekend vandaag al.
Dus ik heb hier al je dingen staan, maar alleen die box doet het. Dat is Krekkenhoef betekent alleen dat alles akoestisch wordt. Is ook niet zo slim, want we kunnen het wel akoestisch bereiden. Alleen het piano geluid is niet super zeker direct met bij. Dat vind ik zelf verschrikkelijk jammer, maar goed, voor je laat het misschien krijgen wat anders, maar weet je het even. Maar we roeien met de riemen die we hebben en we kunnen gewoon doen wat we doen willen. Door even een nummertje te gaan en dan neem ik het over. En dat is 11 noten. Ik ga nog wat vertellen over de Boogie Woogie en ik ga nog wat bij spul. Daar komt het eigenlijk kort op deel. En dat is geïnspireerd op het verhaal, want een aantal mensen van hem hebben het misschien al en misschien hebben het verhaal ook al lezen. Is geïnspireerd op het verhaal The Night of Boogie and Blues. Maar eerder deed ik precies dat verhaal, maar zo langzamerhand denk ik bij de Boogie Woogie denk ik er wat op improvisering aan. Dus het wordt nog een heel ander verhaal, maar dat is uiteindelijk de kern. The Night of Boogie and Blues. Nou, dan eerst dan maar weer even een stukje Boogie Woogie. Die vraag die kreeg ik ook letterlijk een keer van hoe best wel ik bij die Boogie Woogie kom. En dat zette me ook wat op het denken, of aan het denken. En nou ja goed, begon al met op mijn 17 werd ik een keer bij een band vroeger. Omdat ik kom van het dak afspelen kom. Kom van het dak af, laat zien wie ben. Nee, van het dak af, nee, de laatste keer.
ik misschien veel meer succes had. Maar ja, je wil je eigen ding doen. Hè? En maar op een of andere manier kon ik dat spelen. Dat nummer is trouwens van 1960. Ik kreeg de biografie van Peter Koelerwijs zo wat lezen. Fantastisch verhaal. Maar dat is zijde. Maar goed, ja, toen kon ik dus al een beetje boogie woogie spelen. Nou, een ander moment dat ik me herinner dat ik wel raakt werd door de muziek, waar al 15 mei, ik heb het even opzocht, 15 mei 1981, want dat waren toen aan de hand. Toen speelde de Shaky Sam's Blues Band, die speelde in de grote kerk van Sint-Jaap. Dat was toen al een cultureel centrum. Kort daarvoor stond er nog op Vermeij. Maar dat was toen weer een concert van Shaky Sam. En daar ben ik op een of andere manier geweest. Een vriendje, ik kan me er al niet veel meer van herinneren. Maar goed, op een of andere manier waar die naam Shaky Sam, dat is Simon Vlietstra van de familie van het schoonhuiver, die Vlietstra, die zat in mijn hoofd en toen kwam ik later een klaarteun van Bellhouse. Die band bestaat nog steeds, het Haarlem, Bellhouse die ik schoonmaakt. En daar stond Shaky Sam op. Die speelde namelijk ook fantastisch mondharmonica gesproken. En toen heb ik die plaat zo gekocht. En er stond, zo gaat het dan, er stond er een nummer op. Dat had niks met Shaky Sam te maken, maar dat was het instrumentaal nummer van de pianist van Bellhouse. En dat probeerde ik toen te spelen, te leren. Nou, dat ging maar heel moeizaam, maar ik ben al, nou ja, ik heb bijna 40 jaar de tijd gehad, dus het deed al wat beter worden. Dus ik zal even gewoon een stukje spelen. Ja, toen kwam ik op een gegeven moment door die term Bellhouse, dat zei me eigenlijk maar een jaar of 13, dat zei me natuurlijk helemaal niks, wat is Bellhouse. En toen kwam ik zat in Hallingen op de middelbare school, en toen op een gegeven moment kwam ik in de platenzaak Hompie. Homminga is krek dicht, en daar zag ik een boek, dat heette Bellhouse and Boogie Piano. Nou, ik denk dat, misschien is dat wat voor mij. Er stonden dus boogie woogies op papier uitgeschreven. Nou, dat is best apart, want boogie woogie blues, dat is natuurlijk gewoon helemaal niet op papier zet, dat is gewoon improviserende muziek. Maar goed, ik had ook al wat klassieke pianoles gehad, dus ik kon er wat dingen van spelen. Nou, een daarvan was bijvoorbeeld Dutte. Zo op papier en wou ik dat wat meer bijspelen kennen. Dat viel nog niet met. Toen heb ik een hutsie, de Soft Classic, ook een hutsie van Janine Kramer, misschien ook wel bekend. We hebben het al heel lang geleden nog, ik ook wat les had. Die zei ja, hartstikke leuk jongen, maar ik kan daar niet verder helpen met het improviseren. Ik heb wel een telefoonnummer voor je. Dus ik kreeg een nummer van een man uit Hantem en ik belde op. Een van iemand met Frans accent, VRO, een beetje van wat moest. En dat bleek dus, achteraf David Gadeur. Dat was inderdaad een Fransman. En David, ik daarheen, als men zei van Hantem, nou die is er vlakbij geboren. Daar rijden we wel even heen, want ik denk, hoe kom ik ooit in Hantem? Toen waren we ondertussen 15, 16. Maar als men zei, dan breng ik die er wel even heen. Dan zeg ik ja, dan rijd ik niet wel even. Zo gewoon. Maar dan maak ik er heel overdag. Want ja, dat waren nog gelijk met andere teams zelf. Dus die David, die bleek, daar kwam wel gauw achter, dat was de pianist van Shaky Sam's Blues Band. En ja, ik herkende hem niet.
We waren ondertussen nog weer wat jaren verder. Nou is het verhaal met Shaky Sam is natuurlijk wat triest al, omdat die nacht van het optreden heeft hij hemzelf van het leven benomen. Dus die band waren natuurlijk ook opgehaald van bestaan. Hij woonde ook in Sint-Jaren trouwens, toevallig zien of dit staat. Die band is opgehouden en nou ja, David Gazeur die zat ondertussen bij een andere band. Hij speelde toen bij Harry Muskee in de band, bij de Muskee Gang. Ook niet de eerste beste. Dus dat maakte wel even een indruk. Dus ik ging gewoon zo met knikken en de knieën hier. Maar het was een hele ontzettend leuke vent. Ik heb er heel veel van geleerd. En nou, hij liet me dan ook wel eens wat dingen. Ja, vertelde die over het ontstaan van de Boogie Woogie. En nou, de Boogie Woogie is dan piano blues, hobby, improviseren waarbij een melodietje. Nou, zo wat. En de basis van de Boogie Woogie is de syncope. Dan ga ik even modelleren, ik even naar G, want dat komt er direct beter uit. Dan weer naar G. Nou, die syncope, dat heeft echt 10 nog een dat waar ik gewoon heel leren. Daar ben ik ook niet zo heel talentvol hoor, dat is echt zo. Maar die onafhankelijkheid van de hand, dus ik zat ook echt op de tafel, moest ik zulke oefeningen doen. Dit was nog wat warm. En toen waren er één Boogie Woogie met name die me toen al geweldig raakte, dat waren de Honky Tonk Train Blues. En dat is, ik doe even een klein stukje, ten eerste omdat ik hem überhaupt niet helemaal spelen ken, dat zult hem ook nooit worden, maar ook in verband met de tijd houdt even met zijn kort. Maar die Honky Tonk Train Blues, dat is de basis van de Boogie Woogie, want wat doet die pianist? Die doet een troi na. En de Afro-Afrikaanse, de vrijmaakte slaven toen in het eerste en 19e eeuw, die begonnen te trekken, die zaten in een trein en die bootsten gewoon hun omgeving na. Die gingen gewoon hogerop naar Chicago en die deden de trein ook na, bijvoorbeeld met gitaar, maar later, maar ook met piano. Nou, dit is een voorbeeld van Me, Lux Lewis, dat is werkelijk een fenomenaal pianist. Train Blues, ik ben natuurlijk ook een heleboel versies van, maar dat is werkelijk formidabel. Maar ik wil nog steeds iets vertellen waarom ik nou op die Boogie Woogie terechtgekomen ben. Nou, ik ben heel eerlijk over mijn leeftijd. Ik ben in 1969 geboren, omdat het zo'n mooi jaar is. Oh. 68, dus dit is een stralend troost, hè? Ja, stralend troost. Ja. Ja, dat is in de Summer of Love, dat doe ik dit jaar al, ja, fantastische nummers, maar in 1968 en 67. Aan Belicht vergeet 67. In 69 was twee weken nadat ik geboren word, stond Get Back van de Beatles stond op nummer 1 of zo, niet van hoog in de hitparade. En er zat zo'n fantastische solo in van Billy Preston. Nou, een ander nummer wat ook in die tijd, ik speel, want dit is een beetje Boogie Woogie. Een ander nummer wat ook in die tijd heel hoog stond, dat waren Tom Boom.
piano van Chuck Leavell bij. De andere geweldige pianist van de Stones. Maar dan komt het, dat ik nooit gehoord heb zelf, toen zat ik nog half in de buik. Ja, onbewust pak je dat misschien nog wat mee. Ik denk het geheim is, en ik ben er helemaal. Dus ja, als je het juist hebt, dan mooi opgepakt is, dan wordt alles ja, wat het denk ik beest heeft, dat was vanaf 1946, ik heb ook opgezocht, begin jaren 80, als de ochtendgymnastiek op en ik weet niet of dat wel eens op YouTube gezien hebben, maar dan staan ze gewoon live in de studio, doen ze dat, dat is voor de radio. Ze doen ook alles dus gewoon voor. Je zal zeggen waarom, iedereen ziet het, maar goed. En daar luister ik dan naar, want Zwaai die had dan al buizenradio en dan luisterde die over natuurlijk naar het weerbericht en dan kwam de meterstand voorbij. En op een gegeven moment kwam die achtergymnastiek en dat ging zo. En ik heb dat al zo één keer gedaan, dus ik ben niet onnodig. Maar toen heb ik een beetje voordelen en toen waren er allerlei mensen die gewoon spontaan die deden het met. Dus ik verwacht al wat van. Dat is voordien die denk ik. Maar het ging dan zo. Goedemorgen luisteraars. Staat u allen klaar? Nou, kom maar. Dan wordt het ja met zo. U begint met uw armen gestrekt voor te heffen. Daarna zijwaarts. Goed aantrekken, even goed aantrekken. En weer terug. Daarna zakken. En los en veren, even zo. Los en veren. En halt. Ja, ik heb gewoon het stationnement erbij. Vervolgens. Hartstikke bedankt. Maar nou komt die, waar ik nooit verwacht had, de vorige keer, ik heb dus één keer eerder gedaan, begon ook nog een mens spontaan met een euro in. Dus ik ben heel benieuwd dat dat onder de euro gaat. Het gaat zo, dan hoop ik maar dat ik een goed spul. En dan zie je op televisie, zie je die pianist, dat vond ik zo mooi, die hangt er zo achterom, doet even zo, dat put eruit. En dan kwam er nog een stem achteraan van, dit was de laatste oefening voor vandaag, goedemorgen luisteraars. Maar ja, dat is het dus. Dan zaten dat waren ons vroeg en dan, dan waren in één keer zo vrolijk met op iets van bij. Ik denk dat dat een beest heeft. Maar goed, om toch nog even voorop te komen op die Night of Boogie and Blues van het boek. Dat moet ik zelf maar even lezen hoe het al jaren is. Het enige wat ik er nog even van vertellen wil is dat ik voor het eerst Rob Hoeken live zag. Ik had hem ook al een keer voor Countdown Café gehoord. Het Countdown Café, dat was een programma in die jaren 80 met Alfred Lagarde en Kees Baas. Zag je dan ook naar te luisteren. Maar, dus ik had hem al een keer gehoord, maar toen kwam hij op die Night of Boogie and Blues. Nou, een nummer wat hij daar deed waren Down South. Dat is een van zijn bekendste instrumentale nummers. Echt een hit geweest in de jaren 60, 2 keer zelfs. Daar doe ik even een klein stukje van.
ik afsluiten. Ik kan misschien even 2 stukjes doen. Wat ik natuurlijk leerde ook wat bij David de Deur. Hij was een hele goede bluespianist, dat is weer een ander vak, dat vind ik heel moeilijk. Maar natuurlijk speelde je boogie woogie. Dus, en een andere klassieker is de Boogie Woogie Stomp van Albert Emmons. En die spul proberen dan ook te spelen. Ik zal daar even iets langer stuk van doen. Mijn eigen versie zeg ik zeggen, van de Boogie Woogie Stomp. En dat begint met een introductie. verdiept in Rob Hoeken. En hij werd beïnvloed door Albert Emmons, niet Max Lewis, dat ik zeker gespeeld heb. Pete Johnson is dan nog zo'n fantastische pianist, hele virtuoze. Maar wat ik niet wist, daar ben ik recent pas achtergekomen, is dat hij eigenlijk zijn grootste held was een heldin, namelijk Winifred Atwell. Een vrouwelijke pianist. Ja, ik had wel een cd van, maar het zag me niet zoveel. Zij waren krijg zo bekend, of misschien nog wel bekender als Pia Beck in de 50, 60 denk ik ook nog. Ze waren klassiek geschoolde pianisten, donkere vrouw. En het is onvoorstelbaar, je moet het gewoon opzoeken. En Winifred Atwell. Atwell met een A. Ja, ik hoor al allerlei herkenning. Ja, wij binnen weer dan krijg wat. Nee, dat zie ik niet zeggen. Ja, minder oud. Dus Rob Hoeken, de hoort in zijn spel niet zo, denk ik. Maar hij, dus toen begon ik me daar even naar te luisteren. En toen, ik denk, daar wil ik toch even iets van proberen van te spelen. En datzelfde geldt voor Pia Beck. En dan doe ik even een kleine de enige twee dingetjes, ik zei, die speel ik in, die stop ik even in één boogie woogie. En dan noemen we dat dan maar even de Beck en Atwell boogie.
En dan komt de soep erop. Nou, krijg wat laat, maar ja. De andere kant, dat staat natuurlijk in het boek. Soms
soms moet je dingen van een andere kant bezien. Onder een beter, of in elk geval een ander zicht op te krijgen. Een bezoek aan het Ameland werkte verhelderend. Ten eerste was het stil. In Holm hoorde ik het roezen van de zee. De vuurtoren waren ook een ander ding. Van het beeldhuis zie ik hem staan, maar in Holm is het heldere licht van de vuurtoren een streek die ononderbroken over het land flitst. Ervaring, even ergens aan te wezen, heeft een heel ander zicht op de zaak. Met de verrekijker, ik had dus een verrekijker bij me, bekeek ik het vasteland. Ik stond op het westpunt van het land. Ik draaide de kieker scherp, ik zet hem voor de ogen en wat zie ik? Ik zweer het. De watertoren van Sint-Jaak, vol in beeld. Ik schuur wat naar links en daar verscheen de radenbol van Wier. En rechts kwam natuurlijk de hoge kerktoren van Middenska voor de leens. Ik zag andere herkenningspunten. Op een paar wienmolens daar stak alleen de watertoren van Sint-Jaak boven het land. Nou zou je zeggen, die kist uit de huis weg als oplossingen. Daar liep ik goed thuis blijven kennen. Soms zie je van de andere kant precies hetzelfde. Ja. Zeker? Ja. Ja, zeg hem al. Wil je nou naar het nummer gaan, ja? Dat is weer mooi, hè? Speciaal voor mijn makelaars. Eddie toch? Grauw. Kost dat? Ja. Ik werk van de kerk sloot. Maar mooi stuk, ja, krijg ik even dat Hoekie verhaal. En ik kwam ook tot de ontluisterende conclusie dat het toch eigenlijk veel beter klinkt zonder slagwerk. Dus ik denk dat dit de laatste keer ja, het thema, nou ja, dat boek van Jaap, Oski in Uitzicht. Er staan ook wat tekeningetjes van mij bij. Ik heb de Garen Kolm in de Beeldspost, 1 keer in 2 weken. Bij de gratie van de hoofddirecteur zelf. Vanaf 2008 meen ik niet. Heb ik dat goed? Ja. Ja, een aardig goed. Ja, dus dat is al best dik 11 jaar of 10 jaar. En we houden dat, we zitten al op nummer 103 in Nederland, dus het 200ste is een aantocht. En zo'n extra editie verschijnt. Ja, speciaal. Ja. Maar ja, nee, hoe gaat dat? Het gaat al 10 jaar zo. Die krijgt Sunnes aan de treft en aan mijn oven in de bus of in een mailbox. En ik lees daar de deur en ik maak er een tekening bij. Zo simpel is het hoor. En maandagavond of dinsdag moet je ook bij de Beeldspost wezen. Dus het is ook al die krap aan het hier. Maar dat zag ik verleden keer ook, dat is ook mooi. Maar zou je misschien wel weten, ik schilder ook wel eens wat. En het mooie is van, je gaat niet al te lang op deur op de schilderij. Dat geldt voor tekenen eigenlijk ook. Je kent best maar het ding, nou ja, de beperking van het tiert, zeg maar zeggen. Dat je snel iets maken moet, want je denk ik vaak te veel erover na. En als je nadenkt aan is vaak aan het einde van het verhaal. Dus meestal doe ik ook 10 minuten een kwartiertje over en dan is het wel klaar. En heel leuk dan nog een lange broer op mijn idee, maar dan komt het altijd wel. Wat ik zei, ik schilder wel, maar tekenen tot voor onze kwam teken ik eigenlijk nooit. Ik ben niet tekenaar, hè? Dus ik maak ook eigenlijk nooit tekeningen voordat ik een schilderij maak of een voorskets. Amper. Ik begin direct met de bladderen met die verder en komt er wel een keer op. Dus tekenen dat is voor mij ook wel wat een onwennig iets, moet je me eerlijk bekennen. Maar aan de andere kant ook weer heel mooi. Vroeger, ik keek wel heel veel klasstrips. Erik de Noorman, Kressen, zoals je misschien wel die tekenaar vond, prachtig. Wat een voorbeeld van die dat ik zo tekenen zin van of de tekenaar van Prins Valiant. Dat vond ik prachtig.
ik ben wel, toen ik begon te schilderen, geïnspireerd raakt heel erg door de verhaaltjes van Tom Teller. Dat zou je misschien wel af. Dat zijn verhaaltjes van de eekhoorn in de mier. Die wonen met z'n allen, alle beesten in het bos. En ze gedragen zich als mensen. De olifant komt bij de eekhoorn nog thee, koffie, een bakje erbij. Ze eten altijd taart, ze altijd feest. Het is licht filosofische verhaaltjes. Het is ook voor kinders bedoeld, maar voor mensen, grote mensen bedoeld, stemt het op nadenken. Je moet het echt eens lezen. Dat is echt hartstikke leuk. Dus mijn eerste schilderijen waren ook een beetje geïnspireerd door die verhaaltjes. Ik schilderde ook profverkertjes van leuk of koeien in die handen, een muts op of een zwembroekje aan of zo. Ik weet voor die mensen die niet verstoken van de buurtplank horen. Dat vond ik heel aardig. En ja, ben ik ook even met het licht in het kader van het oorschieten uitzicht. Want even een klein verhaaltje voorlezen, een hele klein verhaaltje van Tom Teller die daar een beetje op slaat. En dan weet je ongeveer een beetje de. Wil je dus hier zonder deel? Oh, zo gaat het door. Zo is het. Mijn haar heb ik al. Mijn ogen ben wel goed, maar de haar heb ik al. Je bent in de beeld zwart. Die komt in een bal mee. Tekening weet ik ook al. En dan ook het licht, want ik moet hier. Ja, zeker. Iedereen wist dat de ekster niets liever deed dan voor goed vertrekken. Alles nog één keer goed bekijken. Tegen iedereen roepen, nu zie ik je echt nooit meer terug. Een traan nadrukkelijk naar beneden laten rollen, wegvliegen en een halve dag later weer terugkomen. Heel onverwacht, zei hij dan en keek naar de verbazing op de gezichten. De mieren wilden dan wel verbaasd kijken en zeiden, ach, ben je daar alweer? En ik dacht, terwijl de olifant een slurf achter een oor legde om niet te lachen. Maar op een dag vertrok de ekster echt, voorgoed, en werd het stil in het bos. Die avond miste de eekhoorn hem al. En de volgende dag keek ook de mier bezorgd omhoog naar de lege lucht. Vreemd dacht hij heeft niets bijzonders gezegd, alleen maar dat hij voorgoed ging vertrekken en ons nooit weer terug zou zien. Het was een donkere dag en iedereen sprak over de ekster. Niemand was ooit voorgoed vertrokken, waarheen dan ook. Je kunt niet voorgoed vertrekken, zei de springhaan. En je kunt ook niemand ooit meer zien, meende de spreeuw. De dieren besloten om hem te roepen. Het bos kraakte van het geroep, maar de ekster kwam niet terug. Toen schreef iedereen hem een brief. De lucht zag zwart van de brieven, die naar alle windstreken vloeien. Er kwam geen antwoord. Vervolgens ging iedereen op zoek. De hele wereld raakte vol met zoekende dieren. Tevergeefs. Ten slotte keerde iedereen naar het bos terug. En werd er een vergadering belegd op de open plek onder de eik in het midden van het bos. De egel stelde voor nog eens goed na te denken. De meeuw achtte dat nutteloos en wilde nog eens roepen. De reiger stelde één reusachtige brief voor die de hele lucht zou bedekken. Ten slotte nam de mier het woord. Vrienden, zei hij. Ik stel voor dat wij de moed opgeven. Er klonk een zucht door de lange rijen dieren op dat open plek. Maar iedereen was het met hem eens. Behalve ik, schetterde de ekster toen opeens op de achterste rij. Dat kan niet, daar heb je overal gezocht. Heb je mijn brief niet gekregen? Waar kom je vandaan? Riep iedereen door elkaar. De ekster maande tot stilte, schraapte zijn keel en zei toen: ik ben voorgoed terug. Jullie zullen mij nooit meer zien vertrekken. Ekster, ekster, zei de mier. Zeg maar niets, blijf maar gewoon hier. Ik las niet helemaal wat ze verstond hoor. Ik zou er helpen. Ik kan er net wel in jouw bak met mijn bak en dan heb ik wel zitten in jouw huis. Oké, stil, ik kan niet doen. Tot slot.
Nou ja, schitterend boek. Schitterende tekening. Ik vind Hayat heel sterk met zijn korte verhalen. Ik noem mogelijk een beetje, dat hou ik voor mezelf. Behalve nou, de Jan Biesheuvel van het beeld. Ik weet die stelling wel aan. Dat meen ik. Prachtige verhaaltjes. Alleen, je maakt soms wel een fout in je verhaal. Dat kan ik doen. Ja, als creëerfouten, maar inhoudelijk dat vind ik toch wat. Dat kan ik met zin gebeuren, hè? Ja, dat kan ik met zin gebeuren. Maar in dit geval weet ik verzekerd van niet. Kijk, en dan ben ik wel eens, ja, een boek brengen, nou, dan weet Eddie alles van. Er staat er wel een fout in. Dat, je controleren, je checken dat, maar er staat dat has been ontkomen aan. Maar dit is wel een hele grote fout en ik wil hem er even een beeldgenoot van maken. Wietse was ook een partij, hè? Wietse jou daar. Dus denk erom. Ja. Ik bedoel, wees niet dat ik kom gaan, maar hoort te brengen. Even in het licht. Op 16 augustus 1981 waren de oordelingswedstrijd voor schooljongens in Sniaren. Ik was 12. Daardoor een jaar, hè? Ik was 12. En haalde de shirts op bij Frey, de vrouw van de eerste klasse Ronne Triemster. Wij moesten tussen tanden. Dat trof niet. Ze waren 2 jaar ouder. Voorin ze, nou komt het, Hendrik Elings. Volg alles van ons voort. Tot zover klopt. Ik wou dat hij wel 5 of 6 boven sloeg. En je over alles heen. Kijk, en hier de gastenmeester. Ja. Dat waren niet 5 of 6, dat waren er wel 10 of 12. Tenminste, dat zag ik de verleden keer in Grauw. Maar ik heb het nog eens een keer nazorgd van de week. Ik heb wat listen bewaard. En het waren al meer dan 20. Ik weet niet hoe vaak wij dit nog doen. Dan was het bij Je hebt me wel een keer. dan is het dan goed. Ja, maar voor de rest is er niks aan over. Heel leuk dat ik zo op ben. Misschien wel vertellen hoe ze die tekening Oh ja, dat is heel zwaar. Dat is de bril. Ja, nee, maar dat heb ik wel mooi. En dat is ook niet zo heel verrassend. Ik teken dat altijd met dit setje materiaal. Nou, een potlood. Een potloodje. En een grafietstift, ja, dat is wat dikkere potlood. Dat is hele mooie, is hele mooie grieswater met krijgen. Dat doen we altijd met. Maar dan gewoon een dikke eddingstift. Misschien een anekdote te binnen. Dat was typisch dus hout. Ja, kijk wel eens hout. Als ik klein jongetje hout had, kreeg ik mijn honger in huis. En als klein jongetje vond ik een eddingstift. En ik denk, hé, wat een mooi stukje papier op het hek achter het gordijn, of wat onder de zwaar hek, daar ja, een krassen weg. Alles vol, rood en groen en zwart. En ook het mooie soort van prachtig. Ja, die vond dat mooi dat zijn jongens zien. Nou, die dacht van hé, ik moet iedere keer tekenen. En dat heeft ook jaren op zitten. Wat voor boeken? Wat voor boeken? Dat weet ik niet. Dat is die basis geweest. Dat werd het zo. Ja, als we dat verboden hadden, dan had ik misschien wel helemaal met stop. Zo van, dat praat hoor ik. Ja, nee, nou ja, nee, dat waar. Is zo goed, ja? Ja. Oh ja. Ja, we hebben een lunch. Heel fijn. Ja, kort lekker is. Bedankt dat ik hier wezen mag vandaag. Eddie, Hendrik, Jaap. Oorsprong en nu zegt het prachtige boek van Jaap. Dus maar vroegen om daar iets bij te vertellen wat ook een beetje aan dat thema raakt. Daar heb ik wat over geschreven wat ik graag even voorlezen wil. Maar ik wil eerst graag nog even iets zeggen. Hendrik vertelde correct over zijn tekeningen die hij maakt bij zijn columns. Die inderdaad al 193 keer in de Beeldse Post staan.
er is nog nooit een keer geweest dat hij verzaakt heeft met die tekening. Hij zei me wel, maar goed, dat is ook dat wij er hier in Hendrik Valktijd. Dat zei ze wel eens van, ja, van een week komt het niet even niet uit. Je kent ook even een week later en dan doe je dat. Maar het begint altijd met het verhaaltje van Jaap en daarna komt de tekening. Dus Hendrik heeft daar niet zoveel keuze in. Maar, dat moet ook vooral zo doen. Maar, nou had Jaap les vaak de stickies. Zo heet hij ook al stickies, staat min of meer al bijna wat synoniem voor een sticky van Jaap en Hendrik in de Wildsport. Lessen had hij een sticky. Wat van een serieuze aard over zijn dochtertje, die Duun, dat trekt het bericht overgong. Nou, die had een operatie gehad en dat moet ik een keer gelukkig zeggen. Nou, dat was wat een serieuze sticky en dat hij die de maand over stuurt. Hij had dan het sticky naar mij en naar Hendrik. Hendrik mocht er daar wat bij tekenen. En voor het eerst in die 193 keer kwam er toen overigens een mailtje van Hendrik die zei. Het mocht van een week maar even zonder tekening. Ik weet even niet zo goed, vanwege de gevoelige aard van het sticky, ik weet even niet zo goed wat ik hier met mod. Dat waren om een uur 10 en 11 kreeg ik dat mailtje. Ik dacht toen van, het zal niet gebeuren dat wij een column zonder tekening hebben. Dat liep me ook niet een goed idee dat ik zelf ga tekenen, want veel VRS van die stokpoppetjes kon ik ook niet. Maar toen wist ik al van ja, er komt gewoon een tekening bij en die column die gaat deze week gewoon met. Ik heb toen niet gereageerd. En aan het eind van de overdag, ik denk een uur 4, 5, kwam het mailtje weg. Ik had er 100% op berekend van Hendrik alsnog. Ik zei, ja, ik heb dan nog wel een gemaakt. Maar... En dus kwam die week gewoon het sticky met de tekening erin. Maar zo zie je de worsteling van die er ook bezig is om met wat er komt. En toen ze zoiets er komt niet in, toen dacht ik wel, ja, dat gaat toch niet gebeuren. En dat dacht ze gelukkig zelf ook. Ja, en daar had ze al een keer gereserveerd. Ja, maar ik wel. Ja, maar dat is zo. En als dat zou er een wit vlak bij staan, ik denk, ja, dat moet ook niet. Dat drukt het koper. Ja, dat is also. Ja, als het wat minimaal beginnen te tekenen misschien dan. Hij heeft ook altijd van die onvolgende strepen. Hij had gereserveerd voor de tekening, of voor wat naast. Nee, tekenen. Ja, nee, maar ik wil mezelf eerst maar weten dat ik mezelf is. Ja, dat is zo goed. Om maar even aan te geven en dat bedoel ik serieus, dat waren even moeilijk, maar het zal hier in Boyden niet overkomen dat er een keer niet iets is en dat waarderen wij Marcel. Dus dat zou ik bedoelen. Ik moet even. Oh ja, ik denk ik krijg nog wat van iemand. Daarom heeft het ons koningin behaagd. Ja, er moest wel eens voordoen worden om te wagen. Eerst is om te wachten. Dat weet ik zeker. Nee, normaal doen we het hier niet. Het is nog wat een anarchistische plakje hier. En dat moet vooral zo blijven. Maar zo zijn, over het thema Oscar Uitzicht. Eddie heeft mij vroegen om daar wat bij te schrijven. Ik heb er wat beschreven en dat wou ik graag even voorlezen. Maar dat begint met dat ik hem graag een fotosimulator wil. We zitten hier mooi wat in een halve ronde, dus ik begin maar even hier. Ik geef hem straks ook deur hoor, dus zaal. Ik hoor er alleen die hem herkent. Ja, dit is mijn bed over een paar keer. Gary Thijs, ik denk niet dat jou die nog kent. Dat zou niet zo best zijn. Mijn bed overpakken bij het kantoor van de drukkerij van de Wildse Post. Hij wou klompen maken, want hij heeft die klompen niet verzameld, die heeft hij zelf gemaakt. Maar daar zal ik even wat over vertellen. Ik geef de foto even deur, de zaal, dat je hem even deur, even naar zien, even een beeld vangen. De klinkenis is treffend. Ja. Als we nog 5 minuten de dingen omhoog houden, dan is het misschien ook veel. Nee, dat wordt het niet. Wil je doorgeven? Ja, als je dan even deur, dan kan iedereen even goed zien. Oké, ja, hier maar de. Geef die andere, ja, dan moeten ze namelijk. En het hoort dus bij die foto. Als je die even in gedachten neemt. Als ik het roezen moet, leggen er zeker zo'n 80 klompen op een bult. Op de tegels van de Warmoestraat. Voor de deur die nou de voordeur van de Beeldse Post is. Mijn plak.
De klompen binnen daar op een bult gegooid, zonder twijfel, enkel en alleen voor de foto. Generaties leven om. Die klompen die werden gemaakt door de ambachtsman die ernaast staat. Die bult klompen, is wie hij is. Dat is waar hij voor staat. Dat is zijn identiteit. Gerrit Thijs de Jong, klompenmaker op het beeld en mijn bed overpaken. Toen ik het schreef, toen realiseerde ik me, jij bed overpaken schreef, dan staat er eigenlijk ook gewoon betoverpaken. Dat is dan. Betoverpaken is het eigenlijk ook, want ik heb hem niet ken, maar je zult zien dat ik hem eigenlijk toch ook wel ken. Hij stond er bij die klomp. Riek worden die er niet van, maar hij was er al groot op, dat kun je hem zien. Hij haalde vervulling uit zijn ambacht. Het is een beeld dat verankerd in de tijd stil begint te staan. In mijn gedachten zie ik hem, suttelend, skavend aan het hout. Een zuinig lachje dat zo nauw en dan het kerboestige gezicht overbreekt. Een lach die het zijn paken zeggen, mijn paken, nooit vergeten zal. Zodat ik de lach van mijn paken in mijn hart verankerd heb. Er waakt een geest door Noordwest-Friesland. De geest van een radicale verandering. Het beeld is dood en begroeven. En ja, zijn boek heeft er ook met te krijgen, met het oorsprong en het uitzicht. De gemeente is door de Beeldse gemeenteraad in haar oneindige wijsheid opheven en uitleverd aan een grotere macht. Op de knieën kozen ze voor zelfdestructie als liefbehoud. Zo houden ze het zelf vol. Je moet het maar durven. Daar werd eeuwenlang de touwwerksom, daar regeert nou veilig. Al blijkt dat na een jaar ook gewoon alles doorgaat en wij hier gewoon mooi beeld en niet beeld is van het beeld geniet. Maar met het van kaartvolgen worden van het beeld probeer je als beelder nog meer vast te houden aan zekerheden, aan dat wat wel blijft. Je zoekt het niet in gemeentegrenzen, maar je zoekt het in andere zaken. Zekerheden zijn zaken die vertrouwen bewezen hebben door de tijd heen. Dat je op waarom van hebt. Zekerheden vind je in het verleden. Je zoekt eigenlijk naar het verleden dat nou nog deur heeft. Waar vind je dat verleden? Waar vind je wat nou deur heeft? Ik vind het bijvoorbeeld in het mooie van de plakje van Zwarte Haan. Of in de Beeldse taal. Een breekbaar maar doch stevig huis. Of ik vind het in een artefact uit vroeger tijden. Zoals die foto, een herinnering of een gedicht. Ik weet niet dat je hem allemaal zien hebt, maar vorig jaar, nee ik zeg het verkeerd, in 2017 waren er een documentaire op Omroep Friesland Mijn Beeld, dat wist een koninkrijk. Dat is gemaakt door Albert Jinsma, die worden bij de Omroep Friesland uitzonden. Ook die documentaire worden gemaakt met het oog op de herinnering. Geboren oude zielster en fotografe Boukje Venema, die laat daarin heel secuur uit wat ze met hun unieke manier van pinhole fotografie beogen. En dan citeer ik er even. Het trekt de tijd uit het landschap. Je ziet het oude landschap erin, de geschiedenis. Het kan een foto zijn die in 1900 is gemaakt of nu. Eigenlijk probeer ik op die manier een hele lange periode in de foto te vangen. En je ziet dat ook waarom in de foto's die zij maakt. Bijvoorbeeld, ik weet niet of je het kennen, maar in het vorig jaar verschenen boek Mooie Plaatsen. Er staan foto's in met de tijd uitzogen is, als het ware. Boukje houdt de tijd even voor de gek, zodat ze gauw onder haar kleedje kruipen komt van die oude houten camera. En dan klikt ze op een knopje. En dan fotografeerden ze een portret of een landschap. Ik zie meerdere prachtige gezichten zitten die in dat boek terechtkomen op die manier. Je kent ervan. En het zijn tijdloze beelden worden. Want alle tijden zitten erin. Kijk zo dik dat in die foto van Gerrit Thijs. We gaan nou even filosoferen. Hendrik, ik hoop dat het wat bijhouden is, want het was wel even dreig. De haast is knap niet, hè? Ja, dat dacht ik. Ik zal proberen dat. De Franse filosoof Jacques Derrida die had een woord voor dit fenomeen. Hij noemde dat ontologie. Het woord is een samentrekking van haunting, dat is achtervolgd worden of plaagd worden door een geest. En ontologie, dat is de filosofische studie van worden, wezen en weest. Zoals Arie Dijkstra ook zo. Ook een grote filosoof. Hij doelde hiermee op het verleden dat doorleeft in het heden. In Derrida's optiek staat het verleden niet los van het heden. Het verleden steekt in het nauw en in de toekomst. Zo gauw is de kop op. De geschiedenis schijnt zo door de scheuren van de tijd het heden in.
We zien het niet zo vaak, zo druk als we binnen met het nauw, maar we kennen niet zonder het doel. En als ik naar die foto's kijk in het boek Mooie Plaatsjes, of die foto hier van Gerry Thijs, dan schieten de herinneringen in mijn leven die ik niet hebben kan. Dan zie ik een oud beeld, wat ik niet zelf zien heb, met de met, en Lammertje met doet er nog echt Lammertjes waren bijvoorbeeld. Maar ik voel dat beeld toch in mijn diepste wezen. En als ik mijn bed overpaken zie, met die beeld klompen op die foto, dan heb ik dat ook. Het verleden dat deel heeft in het heden. En dat je je van bewust bent. Het zit in het landschap, in herinnerings, in verhaal en in taal. Het verleden waart rond in het nauw. Het omgekeerde bestaat ook. Heimwee hebben, of een verlangen hebben naar een verloren toekomst. Een toekomst die er nooit komen zal. Het beeld, de gemeente, in elk geval, die komt niet weer om. Niet als gemeente zoals ik hem mijn hele leven kennen heb. Ik kan over zeuren blijven, maar het beeld dat in ons vezels zit, dat is niet voor. Ja, hoe wij die een afscheid van te nemen. Dat maakt niet meer zo iets, alleen als streeknaam nog, maar het is er nou wel. En door die foto van mijn bed overpaak, realiseer ik me dat. Het verleden is een part van het heden, omdat ik het in mijn met draag. Nog even over die foto. Zien lompende broek, de onuitsprekelijke piep in de mond. Er zit trots in die man die niet onder woorden te brengen is. Het is een foto die de tijd uittrokken is, die een vat op heeft. Vongen in dit beeld zie je een grootse man. En hij komt op de foto vanzelf, dat is al een hele belevenis. Het is een hele hebben en houden. Een hele eer. Veel is het niet, maar het maakt hem duidelijk groot. En bezien vanuit het nou, vanuit 2019, is hij een geest uit het verleden. Hij is hier niet aanwezig, maar hij is ook niet afwezig. Ik heb hem correct oproepen. Ik denk nou aan hem, als het goed is. Hij leeft niet meer, maar hij is zeker niet dood. Ik laat hem vandaag aan hem zien. We kunnen wat onheilspellends hebben misschien. Je kunt schrikken van iets dat uit het verleden waarom komt, of de kop opsteekt. Maar veel vaker is het een zegen. Een goedkeur, een knikje uit het verleden. Dat kan zo'n foto wezen. Maar ook een herinnering. Een wit hemd, zoals Hendrik dat met zijn huid had. Dan trek je hem denken en dan trek je dat daarmee waarom naar het nauw. Of een specifieke geur. Ik heb dat zelf met Nivea zonnebrand. Had ik dat druk, dan sta ik zo weer als een klein mansje op dat Spaanse strand. Maar dus men vroeg mij met Ismeer. En ik ken nou de etels nog ingaan en die Nivea geur en dan ben ik gewoon weer dat mansje. Dat mooie man. Voor mij die beeld klompen, dat is het punt, dat werd het oog opvalt en wat er uitspringt. Voor een ander ben er andere herinnerings, die door beelden en woorden oproepen worden. Die hebben je mooie herinnerings, op die manier metnemen. Zo zorgen wij ook dat het beeld blijft wat er ook gebeurt. En dat is wat onze oude burgemeester Krol ons ook beloofd heeft. Deze herinnerings op momenten zien we allemaal waarom in het beeldse landschap. We horen het in de taal, we voelen het in de zingende wind hier op Zwarte Haan. Wij skienen fel door de skeuren van de tien, om dat wat na ons komt vol in het licht te zetten. Dank u. Hier zijn al allemaal nou klaar van Nee, voor je. Ja, niet zeker. Ben ik er al vis bij? Ik ben ik even uitspelen ken. Dat zou ik van vroeger denk ik. Misschien allemaal nou. Echt waar? Ja, ja, ja. Ja,
Kost ook wel brood, want de hersenbrood. Ja, en dan wel wat voor je. Ik zal ook nog een gedicht voorlezen. Even een korte anekdote. Ik ben vrijdag ben ik 40 geworden. Daar hoef ik niet applaus voor, dat gebeurt niet gewoon. Lang zal we leven, lang zal we leven, lang zal we leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Ik ben zo blij dat ik het Laat ik de boogie woogie variant. En waar erop is. Ik zou zeggen, in mijn hele leven ben ik al een beeld. Tenminste, dat houdt mezelf wel voor. Ik kom uit Zandammen. Dan ben je volgens mij gewoon een beeld. Maar er is vorig jaar wat gebeurd. Toch een grote verandering in mijn leven. En dat is dat ik voor het eerst in mijn beeld het wezen aan Oude Diek ben. Ik ben al jaren aan Oude Diek. En ik kan alles zeggen dat ik me nog nooit zo'n beeld voel. Als nou, ja dan niet. Ja, niet. Zegt dat over mij of over hem? Over iedereen. Ja. Wel onder Satan? Nee, oorsprong. Ja, oorsprong. Ja, en nou weet ik pas echt hoe het voelt om beeld te wezen. En daar heb ik hem direct bij geschreven. Ik wil hem wel, als de vraag van mij is, pas echt 100% accepteerd als Oude Diekster. Als het ook lid worden kist van het streekbelang. Maar ik dat Brenda, die zit er in het hoekje al. Ik al een paar keer vroegen van wanneer word ik nou lid. Maar dat is nog niet geregeld. Dus ik kan me straks misschien even aan herinneren. Maar dan hoor ik er echt bij. Ik had een gedicht geschreven over de Oude Diek en dat niet slaper. De Oude Diek is een slaper. Castreerde kering die van het water niet eens droomt. U droogt korpus opbaart in een mondriaan van klooi. Nou overwoekerd met schakeerde, verzakte villa refugio's voor nomaden en trawanten die het zelfs wel redden kennen, maar niet helpen. Lang dacht dat de soezende wind de zielzoekers hier in een roes bracht. Stad niks voor lege harten, salvend eend voor sluwe ooiboys. Maar ik zie een bordendrif, valles die een levenslien over het sliklaan schiet. En tot haar ogen mij gevangen houden, griep ik het licht, als een diekslaper die te betiet wakker is. Dank je. Gerard, geweldig joh, bedankt dat je hier het zal al een paar keer dat je hier bij bent. Ja, we zijn nog niet klaar hoor, dus ik sta te volgen. Ja, blijf maar op. Maar ik wil even een paar woorden over Gerard zeggen, want ik vind hem een geweldige dichter. En hij heeft al ooit maar even één kort gedicht idee. Absoluut dat je hem eens een keer in de gelegenheid binnen. We moeten nou gewoon, ja, het is 2:30, we lopen wat uit. Maar voor mensen vat moeten, dan moeten we er wat kritiek aan houden. Maar als je hem in de gelegenheid binnen, luister naar deze man, het is geweldig. Prachtige verhalen en gedichten. Maar nou komt het, Gerard. Ja, wat komt? Oh, ik. Ja, ik vat. Ik moet even heen zijn, maar ik zijn de haar. Is hem wel, hè? Ja, En zie je zo, nou ja, dit is behouden uitzondering. Dat we afwijken van ons zeer dicht getemd programma. hou je strak. Dat is maar in dingen te steken. Ja. Wat ik doen. Toen gaf ik een voorzetsel, best 40 jaar geworden. Nou, ik dacht even bij mezelf, hoe was het toen ik 40 werd? Kost nog bij, ik ga het over herinnering, maar kost er Daar nog komt wel nog bij? bij. Ja, dat is nog niet helemaal fout. Maar ik dacht er eens even over na. Het was voor mij, en als ik daar naar daar kijk, ook een beetje tot de overgang, de transitie naar, nou ja, dan maar de verlaten jeugd naar volwassenheid. En nou, dat is prachtig vanzelf. Dat is hartstikke mooi. Zie je die volwassenheid, dat zit natuurlijk, dat is maar 40 jaar worden.
de dingen die je wil even, hè, een rugzakje met en wat teugel in. Van Stichelen ook. Ja, nee, hou nog even stil. Maar die volwassenen niet, dat zie ik nou aan alle kanten. En zeker met deze prachtige woorden van die over die wet over het praten. Zie je, die volwassenen die kwam ook al wat om een hoek kijken. En toen was het een beetje wat in de kunde kwam van hij bij mij. En toen. Zeker wat wiezen. Op de scout. Ja, nee, misschien. Wij doen ook altijd wat aan ontwikkelingshulp. Ja, dat moet verder. Maar er is ook wat volwassen worden, vind ik in elk geval. Ja, denk ik ook. En mensen sinds het ook wat serieuze verkering bleef. Weet je dat zo? Dat mooiste daar in de hoek. En nou, kijk, als je serieuze verkering nee, maar als je serieuze verkering krijgt, dan wordt direct het kind weer een uurtje sloegen vanzelf. En dan word je in één keer, dat is wel mooi aan. Dan word je in één keer volwassen. Ik mocht, en dat is misschien even hoe zei dat nou, maar ik mocht aanwezig wezen bij de eerste flikkering van je aanstaande verkering in de tijd. Ik zou het met Gerard hadden we wat bedacht, dat voor Lange van Taal, van de culturele Haardstad. En wij moesten te gaan naar het resort toe. En wij belanden wat in van zo'n zwetende kelder. Ik kan me nog herinneren dat onderheen. En hockey lopen, weet je dat? Ja, dat weet ik. Ja, dat weet ik wel. Ja. Maar goed, de deur in en daar zat een man en nou, we waren er om dat ding deur te spreken. En Gerard zit normaal gesproken niet gelegen een woordje, dat heb ik tegen hem gemaakt. Maar de hele tijd had hij daar zitten met wat dof voor hem te staan, met wat glazogen. Dus waar krijg ik helemaal niks meer zagen. Maar dat kwam vanzelf nog meer, ja, dat ken je. Maar dat vond ik wel mooi om er even bij te leggen. Ja, dat is het hoogtepunt van mijn leven. Dan fietst hij zelf gewoon nou zo het begin van mijn liefdesgeschiedenis in. Dat moet zelfs daar moest alweer. Tussen zijn. Maar zie, ik kwam er nog meer achter dat al wat ouder worden geweest. Met dan door de 40 passeerd wist. Want ik had die, namelijk, ik kan me herinneren, ik had die ooit een keer tegen. Is dat nou? In een call. Daar is een keer een call. Is dat nou? Ja, toen ik een basman kwam. Juist, ja. Dat hangt daar tegen. Ja. Nou goed, en in het licht daarvan. Dankbaar onderwerp. Toen heb ik misschien twee rimpeltjes tekend. Nee, niet. Nee, dat hoor ik. Maar Gerard, en ik hebben even een praktisering, we hebben een gewoon presentie van die. En nou, dat is het misschien wel raar, dat is ook een tekening van gemaakt. En ik had de groeven en de rimpels stelt, die ik nou tekenen moest. Ja. Dat sloeg in een dubbele cijfer. Te veel. Ja. Op die manier realiseer ik nu ook. Dat die oude worden en wiezer. Maar nog steeds Gerard. Nog steeds Gerard. En wij zijn blij dat het gewoon in het leven komt. Maar dat is het nieuwe, wij konden al. Ik kon dat. Ik ben altijd met grote bogen hier. Ja. En ineens toen. Ja, hey, nou is het zelf. Ja, dit is geweldig. Alleen het papier, dat plastic is nog hartstikke duur, dus een beetje voorzichtig. Nee, dat maakt het Echt maar hoe iets onder. Zeg nog een keer met nadruk. Is het plezier? Ja, dat is fantastisch. Zo. Voorlezen wil of wat. Hij had hem al uit wil, hè? Ja, nee, maar hij doet me zeer achterop. Het verhaal is nou zo dat voor het eerst, Gerard, het programma valt wonderlijk in handen. Voor ons überhaupt. Het Hendrik dus eerst tekening maakt. Ja. Voor de eerste hem omdraaien. Ja, dus.
En ik weet dat we dat verklappen kunnen, maar het komt ook een beetje die hoek weg. Dus dan wees dat ook. Ja, In de samenwerking, maar. En toen zei ik aan Henry van nou, dan is dit die kaas om eens een keer eerst te weten. Ik was er met aan. Nee, dat is nou niet echt. Dus Henry die had eerst het portret gemaakt en toen heb ik vervolgens een stikje erbij geschreven. Dat stikje is hier, maar daar zitten ook wat beetje persoonlijke dingen in, dus ik wou dat niet helemaal voorlezen, dat moest even voor jezelf lezen. In de bus, ja. Maar, en bovendien heb ik wel te graag helemaal op hebben, maar dat past ook niet. Dus ik heb even een paar regels erop gezet en die lees ik dan ook even voor. Ik wil nog één ding zeggen. Ik zag die tekening en ik denk, oh, hoe zit ik hier ooit een stikje bij krijgen? Ik vond het best heel moeilijk. Maar misschien, we hadden een drankje gehad, dat we erbij zetten. Ik heb hem in één keer opgeschreven en ik heb er nooit van mijn leven gehad dat ik er niet een woord aan vrouwen heb. Nog kind morgen aan, maar ik heb dat vaak. Wat vaak kan een drankje hebben? Oh, dat heb ik ook nog. Ja. Maar dat wou ik even zeggen. Dus dat vond ik wel heel bijzonder. Het raakte zo aan die. Ik werd zo getriggerd door die tekening en de dij, dat het in één keer bam erop stond. Maar goed, nou is de vraag: wat is dat dan voor zelf? Misschien zeggen we, maar ja, goed. Ja. Zie je, het gaat, en dat heeft dus Craig ook mooi verteld over die paken, om de lach. Daar ben ik op inzoomd. Dat heeft Henry fantastisch mooi. Ja. Tekent in dit geval. Ik heb voor de spiegel staan en probeerd na te doen die lach. Maar dat lukt niet. Waar niet. Ik zat vooraan en ik vind het echt. Die lach. Het had eigenlijk ook wel de inhouden lach te kennen, maar het hiet 40 vanzelf. De inhouden lach. Dat is het eerste wat ik zie. En dan die ogen dat het leven uitstraalt. Een beetje dimmen, een beetje reserveerd. Krijgt zoals de lach onder de mond. De tijd draagt hij met in de blik. Die inhouden lach. Maar met de twinkeling in de ogen van een man die het deur gaat. Dit binnen. Ja, fantastisch. Ik ben toch aan het hoogtepunt. Nee. Misschien willen mensen iets voortvillen, dan ga je gang, want het is nog 2:30. We doen even één korte boekje woei, dus sluit Eddie het al en dan komt er dan nog wat loes weer. Ik kom nog met een kopje koffie rond. Precies. En straks voor het afrekenen mag ik bij de bar komen. Dan kan het niet allemaal tegelijk, dus dat er nou een beetje geduld in heeft. Dankjewel. Hey, jongen. We doen nog even een boek. En dan moet je maar even dus ik hou
Nogmaals bedankt, geweldig bedankt voor je fantastische aanwezigheid, je te talen. Nou ja, wie weet, misschien worden maar een traditie te maken. Hij was uit die tank van je Loes en Jacob en de Mooiburgers, ik heb die tank van de gasvrij. Een lekkere lunch. Die geen brunch, jammer, maar een heerlijke lunch. De vliegende spot. Tank van die prachtige. En Hendrik, nou, fantastisch weer. Dat betreft, Hendrik bij de 5 kilometer, wonderen mij. Ja. Nou goed, ik sluit even aan met Oscar en Beelse. Dit is een bundel die giet, de Beelse bundel. Die heeft mijn maker certificaat van de opheffing van het beeld als vorming van de gemeente. Maar dat beeld is natuurlijk net goed. Het beeld dat is een stuk groen. Het beeld is een cultuur. Het beeld is een taal. Het beeld zit in de beeldoptie, dus dat bloot gewoon bestingen. Kijk, staat op Friesland altijd bestingen. Dat was denk je, ik als voerder mooi. Want het dwaas niet meer en die worden Noord-Friesland gemaakt. Friesland is altijd bestingen blijven. En waarom zullen het beeld altijd bestingen blijven? Maar het had te krijgen met Paak en Bebbe Hilarides. Mijn ouders die hier zitten. Idoen is er, Anke van Jaap en Jaske. Boa, dochter van Reina en Hendrik. Sorry. Het is de taak van de ouders en van de paarden en petters om beeldsysteem te praten. Want als je net beeldsysteem praat, dan gaat de beeldse taal echt verlet. Dus het leidt net onder de provincie van onder de gemeente, die de mensen typen jou om zo'n beeldse taal. Dan is natuurlijk maar het te wijzen binnen de randvoorwaarden, de kaders, maar een taal begint in het hart. En dat begint bij de ouders en bij de paardjes. En wat van Idoen en Boa hield hier in beeld, hield van mijn dochter Eva. Ik ben Fries, mijn vrouw is stedsmeester, die praat Nederlands en die praat Fries. Even opgroeid bij beide talen. En ik ben er wist van dat elk band minimaal 12, maar ik wil trijden als jouw taal. Maar de taal van de ouders, die matjes, dat is niet je rug, maar dat is je plicht als ouders zijn om die taal voor te doen. De beeld is een taal voor jou onder band, eerst band, dan zult je altijd bestemd worden. Want friendship, op de meeste van de wereld, omdat ik weet Friesland weer mooi van Friesland. Dus afschiet, ja prima, afschiet is een herinnering, maar die vooral op het uitzicht van hoe ga je als een meisje, beeld is om
maar de Beeldse taal en de Beeldse cultuur. En 1 januari 2018 is het beeld opgeheven, want er is een nooit zo'n mooi cultureel dierwet in het beeld van 2018 met alle verschillende activiteiten. Dus het beeld is er niet meer formeel, maar het beeld zit in je het en het beeld zit altijd in het bestemd. Dus het uitzicht van het beeld en de Beeldse taal. Dank u wel.